We gaan eerst even over Dokkum praten. Admiraliteitsdagen? Nee, jazz in Dokkum. Want ze binnen daar weer wat actief. Maar het is het jazz, kijk ze met blues en oren. Genres is. Het is altijd een beetje op en down. Dan zakkert het weer wat in populariteit. En dat is juist de eerste dat zijn genre weer een beetje omheen komt. En dat geldt dus voor Peter en Willy. Maar die gaan beide een connectie met Dokkum. Die ene wennet er. En de oren komt er graag. Mag ik het maar even uitdrukken. Heren, eerst maar even naar jazz in Dokkum. Wat houdt dat precies in eigenlijk? Dat houdt in dat we jazz in Dokkum, Willem, doen. Maar, doe je workshops, doe je optredens? Nee, we zijn er verleden jaar mee begonnen. Ik speelde zelf saxofoon en op een gegeven moment dacht ik van, god, daar moet ik wat mee. Dus ik ben naar de gemeente gegaan en heb subsidie gevraagd om in de wintermaanden jazz te organiseren. En dat doen we elke keer de laatste zondag van de maand. En dan komt er een jazzband uit het land, Boris van der Lek, Loet van der Lee, nou ja, maakt niet uit. Allerlei kwartetten, trio's. En die doen 1 keer in de maand, op de laatste zondag van de maand, doen ze een optreden. En daarna kunnen alle amateurs met diezelfde band improviseren. Of zelf een nummertje zingen of spelen, net wat ze willen. En dat is natuurlijk hartstikke leuk. Dan heb je zowel de professional aan de ene kant en de amateur aan de andere kant. En dat is natuurlijk een hele leuke verbinding op die manier. Hij heeft in Dokkum al een fantastische metal- en rockkroeg. Ja. Maar leeft jazz dus echt? Nou, dat wist ik ook niet natuurlijk. Een beetje gok. Nou ja, er was ook een gok. Maar ik vind het zelf leuk. Dus, maar eigenlijk de eerste keer toen ik het deed, toen was het in het raadhuis. Want we doen het in alle kroegen in Dokkum. Toen heb ik ontzettend veel familie uitgenodigd. Ik denk, ja, het moet niet gelijk al een flop worden. Dan, het moet wel een beetje vol en gezellig. Precies. Ja. Dus dat was hartstikke leuk. En eigenlijk druppelde, het werd alsmaar meer. En op het laatst hadden we elke keer volle bak. Volle bak, niet als haringen in een tonnetje, maar gewoon gezellig. Man of 40, 50 zo. Dus dat is heel aardig. Voor jazz is dat heel aardig. En dat smaakte naar meer. Dus ik had per ongeluk geld gekregen van de gemeente. Want eigenlijk moest je een stichting zijn. Dat was ik helemaal niet. Maar goed, dat is een beetje fout gegaan. Inmiddels... Nee, dat is niet fout. Dat is heel goed gegaan. Ja, het is heel goed gegaan. Je hebt van het tweede jaar ook geld gekregen. Dus het is goed gegaan. Ja. En goed. Inmiddels zijn we een stichting geworden. En hebben we een doelstelling geschreven. En zijn we de zaak wat aan het uitrollen, zeg maar. Want van het ene plan komt het andere natuurlijk. En we hebben inmiddels ook een jazzband in Dokkum. Dus geen big band, maar gewoon een jazzband. Die hebben we net opgestart. En daar zit jong en oud in. En daar willen we eigenlijk mee de hele gemeente door. Dus naar alle gehuchten, dorpjes waar nog een kroeg is. Vooral om die jazz een beetje te promoten. En een beetje een feestje ervan te maken. Dus als een soort karavaan door Noordoost-Friesland trekken. En dan daar ook jazz gaan maken. Dus het is een... Ja. Jij wou wat zeggen? Ja, nee, ik wil even connectie bij die in Bornholm. Ja. Willy, met Kim ook van de jazzwereld of niet? Ja, eigenlijk wel, ja. Peter speelde in een bandje hier in Leeuwarden. Praat even in de microfoon. Die speelde hier in een bandje in Leeuwarden. En die zocht nog wat mensen om te spelen. En ze zocht een gitarist. Dus ik denk van ik speel saxofoon. Ik bel even op of kan komen. En ik ben een paar keer meewezen spelen. En Peter er ook. En dat klikte vrij aardig. Hij speelt alt, ik tenor. Dus het is een beetje verschil ook. En op een gegeven moment is dat bandje gestopt. Maar wij zijn eigenlijk door blijven spelen. Ik zei het zo kijk, blues, jazz en al dat soort genres. Het gaat altijd wat op en dal. En als we zo'n periode, dan leeft het weer. Dan kakt het weer wat in. Ik had het idee dat de jazz weer langzaam een beetje weer omkomen is. In Haas binnen, bijvoorbeeld in Friesland initiatieven. Daar werd wat jazzfestivaltjes die in. Dokkum scoot nou weer aan. Haast in Ljouwert Neushoorns nou nog een jazz jongen. Is jazz weer een beetje upcoming? Ja. Het is nooit echt heel populair geweest. Ik weet niet van hoe het hier was, maar een hoop mensen die hadden zoiets van moeilijk en ik word er moe van. Zenuwachtig vooral? Ja, precies. Toevallig vandaag nog mijn buurman zei, daar word ik zo zenuwachtig van. Ja. Ik zei, oké, maar als je gaat luisteren en je gaat het spelen en je gaat erin zitten, dan valt het die drukt ook wel mee. En ik kom natuurlijk in een hele andere streek dan hier uit Dokkum. Ja, Limburg toch? Ja, ben ik geboren en daarna heel ergens anders gewoond op een paar plaatsen. Maar dat raak je nooit meer kwijt. Maar, nee, precies, dat klopt hoor. En op een gegeven moment toen
Peter had het georganiseerd en ik ging kijken. En ik denk van, oh, wat jammer dat er zo weinig mensen komen. Peter was heel tevreden. Ik had zoiets van, dat moet meer kunnen. Want dus je moet aan de weg timmeren en mensen trekken. Dus je moet inderdaad letterlijk en figuurlijk de boer op. Van jongens, dit is het. Het is niet van die hele moeilijke muziek. Maar een hele hoop liedjes die jij kent, die speelt de jazz ook. En komen zelf uit de jazz. Dus maak het bekend. Ja, Speel het. Maar het is ook gewoon... kijk, onbekend maakt onbemind. Dus op een gegeven moment... je moet eerst een voorzet geven. En mensen gewoon ook op straat aanspreken. Als je weet dat het toevallig is. Kom ook eens een keer langs. Ja, maar ik kan geen jazz. Nou, dan leer je een liedje. En dan maken we er wel jazz van. Kom maar gewoon. En jazz is natuurlijk een heel... eigenlijk een eigen taal. Hè? En dat kan heel eenvoudig tot heel ingewikkeld. Nou ja, dat is een beetje de keuze die natuurlijk echt makkelijkst. Ik bedoel, het is van bebop dat inderdaad experimenteel. Van Miles Davis tot Dizzy Gillespie. Ja, wij houden het heel mainstream. Dus heel toegankelijk ook. Laagdrempelig en toegankelijk. Dus. Ja, dat is ontzettend belangrijk, vind ik. Want als je... Ja, je kan wel gelijk iemand voldouwen met, ik weet niet, heel ingewikkelde jazz. Mijn moeder zou zeggen tegen mijn vader, zet die zenuwenmuziek eens uit. Want die werd daar helemaal gek van vroeger. Maar je kan ook gewoon hele leuke luisterliedjes laten horen. En die kun je ook zelf zingen. Maar ook hele eenvoudige jazz. Met heel weinig akkoordjes kun je heel veel dingen doen. En dat maakt het eigenlijk heel aantrekkelijk. En daardoor is die muziek ook... hoe moet je dat zeggen? Het is een heel verbindende muziek. Iedereen kan het. En zeker die grote jongens, die kunnen allemaal met elkaar spelen. Het is dezelfde taal. Ja, ik wil zeggen, inderdaad, kom eens een keer naar het concert kijken. En ze gaan spelen en dan komt iemand erbij staan en die gaat meespelen. En dan zegt die ander, dat vind ik eigenlijk wel leuk, dat nummer ken ik ook. En die komt er ook bij staan. En dan loopt er eentje weg, denkt van, dit nummer vind ik niet leuk. Dan komt de ander erbij staan zingen. En dat is gewoon heel leuk. Ja, is u altijd al jazzliefhebber geweest, van jongs af aan? Hoe jong moet je zijn? 18 jaar, 19? Ja, dat weet ik veel. Maar gewoon, ongeveer die leeftijd is de eerste keer. Ja. Ik weet nog, Stan Getz. Ja? Ja, Stan Getz, La Fiesta. Daar begon het mee. Ja. Daar begon het bij mij. Nou, toen ik 18 was, ben ik op de muziekschool beland. En daar heb ik wat jazzliedjes... toen heb ik heel snel geleerd dat je heel snel kan improviseren met een toonladdertje. Dat leerde ik in Haarlem. Toen woonde ik in Haarlem. Nou, dat ging allemaal hartstikke leuk. Maar op een gegeven moment zijn we naar hier verhuisd. We kregen kinderen. Ik zat hier in een bluesbeentje. Ik weet de naam niet eens meer. Maar goed, in ieder geval... altijd laat thuis natuurlijk. 5:00. En mijn vriendin zei... het is mooi geweest. Jij staat ook maar om 8:00 op 's ochtends. Die kinderen moeten ook verzorgd worden. Dus toen heb ik de keus gemaakt om die saxofoon in de boom te hangen. En ik denk, als ze de deur uit zijn, dan begin ik weer. Ja. En ik heb nou een prachtig mooie studio. En ik sta 3-4 uur per dag te toeteren. Ja. En toen dacht ik inderdaad, we moeten er wat mee gaan doen. En zo zijn we begonnen. En we hebben een doelstelling en een visie geschreven. Want wat we eigenlijk willen... Het is echt een succes. En wat we eigenlijk willen is dus als een soort... pilot ook gebruiken voor andere kleine gemeentes. Omdat je moet hier heel vaak naar de stad, naar Leeuwarden bijvoorbeeld, om wat te willen doen. En het is eigenlijk ontzettend leuk om het ook gewoon in de periferie van Friesland te doen. En dat vind ik heel belangrijk ook. Ik heb ook heel lang in Zeeland gewoond. En dan kan je wel gaan zitten mopperen dat er niks te doen is. Maar je kan ook gewoon wat gaan doen. En dat is een beetje de hele gedachte erachter. We gaan bijvoorbeeld ook nu met de eerste keer in Nes in het theaterkerk spelen. En daarna willen we naar Kolm. Nou ja, zo gaan we de boel een beetje trekken. En een beetje feestje ervan maken. Ik ben er helemaal voor. Even naar de programmering. Na je week Snijn is het West 4, de laatste van de maand. De 24e. Waar zit je hem en waar komen ze te spelen? Ja, waar zaten we? In... We zitten de eerste keer in de IJzerberg. Dat is aankomende zondag. En wie gaat optreden? Jeroen van Helsingen. Met KB als zang. Ja, Jeroen van Helsingen. Een hele goede pianist. Ja, leuk. En die heeft met zijn vrouw, KB, en die verzorgen dat verder. Die komen met een kwartet. Hartstikke leuk, mainstream muziek, zang en hun dan, en de muzikanten erbij. Daarna hebben we, en dat is een hele moeilijke naam, moet ik toch even op mijn papiertje kijken. De Preacher Man of niet? De Preacher Man, de Preacher Man, en dat is echt geweldig. Dat swingt er uit.
Ja, dat swingt echt de Dat pan swingt echt uit. de pan uit, Dat is Ephraim Trujillo. Dat is een beetje een moeilijke naam op sax. Een hele goede saxspeler. En met een Hammond-orgel en drums, dat funkt en dat rockt. En dat doet alles wat je maar kunt bedenken. Daar ga je niet stil bij blijven Ik snap zitten. ook niet helemaal de naam Preacher Man vandaan komt. Maar Nee, maar goed. zo'n muziek is het niet. En hij is ook dirigent van het Amsterdamse Funk Orchestra. En hij is docent in het conservatorium in Groningen. En dan hebben we daarna, dat is in oktober, hebben we in november Igor Herstel. Dat zijn net afgestudeerde muzikanten van het conservatorium. Vinden we ook heel belangrijk. Ja. We hebben ook de studenten van het conservatorium in Groningen. Die komen in Nes spelen. Bram Kruis en vrienden. We leggen ook de connectie met de muziekschool, met conservatoria, om ook vooral te laten zien dat er ook veel jonge mensen toch ook met jazz bezig zijn. Dat het niet zo'n, ik noem het dan toch oude lullen idee wat mensen van jazz hebben. Strooien hoedjes en al die dingen. Maar dat is allemaal helemaal niet zo. Het is echt, je hebt van alles in de jazz. Soul, funk. Hip-hop, heel leuk, hip-hop. Hip-hop, Ja. ja, hip-hop. Je kunt het niet zo gek bedenken of het is er wel. Dus dat is eigenlijk wat we proberen. Een beetje de stof eraf halen en lekker tekeer gaan met z'n allen. En ja, precies, zelf doen. Ja. Ook veel meer zelf doen. Ja. Niet alleen gaan zitten kijken, maar speel mee, begin je eigen gedoetje, doe wat. Doe wat. Peter en Willy, dank u wel. Succes. Dank je. Jazz in Dokkum. Als je even googelt, jazz en dan Dokkum, dan komt het op hun site te lonen. Kun je de programmering nog even lezen. En natuurlijk op welke locatie dat dan is, want dat wisselt dus steeds. In ieder geval, Nijwieke Snijn in IJsselberg krijgen een prachtig mooi optreden. Volgeschoteld, om het zo maar eens even nu te drukken. En dat is dus onder auspicie van Jazz in Dokkum.